Monique dacht, ik kom voor feesten vieren in Nederland als student. En na 3 dagen dacht ik van nee, deze Mexicaan, die is voor mij. Ja, ik ben naar Nederland gekomen vanwege liefde. Hoe romantisch het klinkt, maar het is echt maar zo. Ja, dat is wel een bijzonder verhaal. Soms word je verliefd op iemand, van ver. En als de liefde dan zo sterk is dat je met elkaar wil doorgaan, kunnen mensen alles opgeven. Ze verlaten hun familie, vrienden en werk en vestigen zich in het land van hun geliefde. Wat valt je dan allemaal op? Wat leer je van elkaar? Wat ga je missen? En hoe vier je de feesten van het geboorteland van jou en je partner? 3 koppels die de liefde ver weg vonden en in Nederland gingen wonen, vertellen. Wij hebben elkaar leren kennen via online chat eigenlijk. En toen hebben we na een maand zijn we samen op vakantie gegaan, op skivakantie. En zo is onze relatie ontstaan. 13 jaar geleden was ik naar hier gekomen voor mijn studies. Voor 1 jaar Erasmus naar Maastricht gekomen. En ik heb na 2-3 dagen hebben we elkaar leren kennen via een vriendin. Ik ging voor de eerste keer op vakantie in Gambia, goed weer in januari. Ben daar naar een hotel geweest. Heb daar eigenlijk na een paar dagen artsen leren kennen die daar werkten. Zo is het eigenlijk begonnen. En dan 6 weken later komt hij terug, speciaal voor mij, te bezoek. Ja? Ja. Ik heb dat immer gehad. Denk wat dat voordoet. En een zomer van niks, een najaar van te janken en weer een voorjaar van te zwieren. Ik heb dat mismod in. Mijn lief, dat schuwt hem zon. Ik vertrek. Och, een dierke toch vaarmig, die hem vertrekken. Laat me niet lachen. Wat moest ik zonder MVV? Zonder de peelske? Het friethof? Vastelavond? Knieën in het zoer? Dat ken ik rustig zonder, ja. Oh. Ik vertrek. Nou, dat kost dat zo. Olé! Ja, ik ben dus 11 jaar geleden naar Nederland verhuisd. En toen ben ik meteen begonnen met leren van de Nederlandse taal. Na een jaar ben ik begonnen met werken bij een architectenkantoor in Maastricht. 3 jaar geleden ben ik ook afgestudeerd aan de Academie van Bouwkunst in Maastricht. En sinds deze zomer ben ik begonnen als zelfstandig architect te werken. Ik zit 8 maanden in Leeuwenburg School in Maastricht om de Nederlandse taal te leren. Ik leer nu de MBO 1 en, in Leeuwenburg steeds. En wat doe ik daar? Ik loop stage 4 keer per week bij de HEMA. En ik vind dit ook leuk daar. Nu, ik ben in de sokkenafdeling. Sokken bijvullen, panties, mannensokken, kindersokken, alles. Well, als de klant binnenkomt en hij of zij willen iets weten en zij mij vragen waar ligt de panties of waar ligt de make-up. En de mensen spreken niet Nederlands tegen mij, maar dialect. En ik... Voor mij nu dat ik heb mijn nieuwe winkel hier, dan dat is allemaal met Mexicaanse producten. Dat is een hele grote verbinding met Mexico. Ik ga ook 2 keer per jaar minimaal om direct met de vrouwen te praten en een beetje de ontwerp, de kleuren samen te stellen, maar dan weer terug te brengen naar hier. So dat is voor mij, dat maakt het heel veel makkelijker, ook contact met mensen hier. We hebben 2 kinderen, Thomas en Matthias, 5 en 7 jaar. En de kinderen spreken zowel Spaans als Nederlands. Want thuis
Ik praat als Nederlander Nederlands met mijn kinderen. En Monica praat natuurlijk Spaans met de kinderen. En de regel is, lukt niet altijd, dat we aan tafel Spaans spreken. Een wezenlijke verschil tussen dagelijks leven in Nederland en Macedonië is het plannen. Dus toen ik hier kwam, zag ik dat we maken afspraak met vrienden en we pakken de agenda open. En dan maken we een afspraak over 3 of 4 weken. Terwijl in Macedonië dat gaat, ja, ik heb vanavond vrij of ik heb morgenavond vrij. Dan pak je de telefoon, bel je vrienden en wie dat kan, met die vrienden spreek je af. De afspraken in Mexico, met afspreken met vrienden of vriendinnen, gaat in Mexico spontaner. Dus er wordt gewoon aangebeld inderdaad, ik heb iemand langs voor een kop koffie en eigenlijk maakte men altijd tijd. Het komt nooit ongelegen. Ja, hier met mijn vrienden, ik heb wel een paar Nederlandse vriendinnen en ook familie, maar ik heb ook een paar Mexicaanse vriendinnetjes. En met hun moet ik ook een beetje af en toe wel toch wel een afspraak maken met echt weken daarvoor, omdat anders lukt het niet. We zijn overgeorganiseerd, heel veel dingen zijn hier bijna voorgeschreven. Hè? Het boekje van het consultatiebureau, het is allemaal veel strakker. En voor jou, dat was wel vreemd voor je, dat dat hier allemaal zo in jouw ogen wat overdreven geregeld was. Toch? Ja. En toen Jimmy was geboren, als mensen willen hem pakken, ze vragen me, mag ik Jimmy pakken? In Gambia is het niet zo. Als je wil de baby pakken, je gewoon zegt mama, geef me de baby. Ja, dat is zoveel verschillen eigenlijk. Hè? Precies, met fietsen, maar gewoon altijd. Ja, voor mij was het heel opvallend de eerste jaren hier. Dat ik zag kindjes, voor mij wel heel klein. En dan gaan ze door in de winter. En met de fiets en de regen. En allemaal gewoon op z'n eigen. En het maakt niet uit als het koud of het regent. Maar het zijn natuurlijk wel hele grote verschillen tussen Mexico en Mexico is heel traditioneel. Sommige dingen zullen altijd een verschil blijven en daar moet je over blijven praten. En dan moet je ook van elkaar accepteren dat de opvoeding in Mexico heel anders is dan in Nederland bijvoorbeeld. Ik denk dat jij van mijn temperament, een beetje meer temperament hebt overgenomen. Zeker en ik weten. een beetje meer rust. Ja. Wat typisch is aan de Macedoniërs, en dat komt ook wel in andere culturen voor, is dat de man is de hoofd van het familie. Maar de vrouw is de nek en die bepaalt waar het hoofd naartoe draait. Heel typisch Macedonisch. Men vertrekken. We zijn nu sinds eindelijk hier naar de Belgische kust geweest. Nou, na 3 dagen gaat er alleen mee. Willen ze dat eten niet? Of verstond de Belgische niet? En dan hadden we een enkel al dat zand. Ik zal dit. Ja, maar ik ben het koffer aan het inpakken. Hè. Waar boe is mijn zwembroek en mijn zwembandjes en mijn sombrero. El viva España. Zal die in zo lila te roepen. Hè? Maar de boer niet kind, dat fret er niet. Ja, absoluut zijn de Macedonische mannen wat meer macho. En ze staan ook meestal niet in de keuken. Eigenlijk bijna nooit. Nou, Tanja is heel blij met een kok in huis, want ze kan zelf niet koken. En toen ik bijvoorbeeld in Macedonië wel in de keuken actief was, werden er zelfs foto's van mij gemaakt, want dat was vrij uitzonderlijk. Als ik contact wil met mijn familie, ik doe het via Facebook, WhatsApp of Viber. Nou, we hebben nog niet heel concreet nagedacht hoe we Jim nou opvoeden met de gedachte dat hij zeg maar een Gambiaanse moeder heeft. Maar wel in de zin dat we, dat we natuurlijk hem moeten vertellen dat hij het meekrijgt. We gaan na de carnaval weer gaan we naar Gambia op vakantie. Daar leert hij zijn oma kennen die hem nu natuurlijk alleen maar kent van filmpjes. Oké, maar ja, eigenlijk vanaf februari dan is het echt voor mij zo van ik moet naar Mexico, ik moet met eten, zon, vrienden. Zo eigenlijk, maar dat gaat altijd naar eten, het weer en familie. Dus altijd, de familie, de evenementen, de grote verjaardagen van mijn broers, van mijn moeder. Ja.
Dat is altijd, maar ik denk dat telt voor elke familie. Maar de Mexicanen zijn we echt heel Je dicht. kunt niet even voor een kopje koffie bij haar moeder, hè? Dus je kunt niet even langs gaan bij je familie. De andere kant, wat we hebben goed is, dat komt mijn moeder bijvoorbeeld 2 keer per jaar voor een maand. Zo dan heb je heel intensief kunnen elkaar zien. Ja. Nederland is nu mijn thuis, maar ik mis mijn ouders en mijn familie het meeste. Dus ik probeer wekelijks contact met ze te houden, via FaceTime met name, of bellen. En we proberen zo vaak mogelijk ook daar naartoe te gaan. Zij komen meestal 1 keer per jaar hier, een langere periode, van een maand meestal. Dus dat vinden mijn Nederlandse kennissen vreemd, dat ik mijn ouders hier 4 weken lang kan ontvangen. We doen bijvoorbeeld de verjaardagen heel Mexicaans, maar dan toch een beetje beperkt. We doen altijd de piñata, dat is wel een hele traditioneel gebeurtenis, Mexicaanse gebruik. En dat is gemaakt van klei, is een pot. Als je die kapot maakt met een stok, dat is om kwaad te bestrijden. Ja. En als je dat lukt, dan sla je dus dat ding stuk en dan valt er snoep uit. We vieren altijd Sinterklaas bijvoorbeeld. In Mexico wordt dat niet gevierd. Kerst vieren ze ook in Mexico. Hier vieren we natuurlijk heel uitgebreid carnaval. Ik denk dat bijvoorbeeld het tonen van de carnavalsmuziek komt vaak terug in traditionele Mexicaanse muziek. Niet qua maar de mariachi-muziek, banda-muziek heeft heel veel raakvlakken met de carnavalstonen bijvoorbeeld. De manier hoe wij de kerkelijke feestdagen vieren zijn toch iets anders dan in Nederland. Om dat te laten zien hebben wij een aantal vrienden uitgenodigd en hebben wij de meest traditionele avondmaal voorbereid. En dat is de kerstavondeten. Het is een vaste avond, dus het wordt geen vlees en melkproducten gegeten. De bedoeling is met bescheiden producten zo rijk mogelijk tafel op te dienen. We hebben taftje graftje gemaakt, dat is een boonenschotel. We hebben riba gemaakt, zalm. We hebben baklava. En we hebben piperka gemaakt, gegrilde piperka. Ja, we hebben feestjes, maar we hebben geen Sinterklaas, maar wel Kerstmis. En Tabaski, dat is de Rama-feest van de moslim. Van de moslim, ja. En de Ramadan, ja. Die 3 feestjes zijn echt belangrijk in Gambia. Kerstmis kenden ze natuurlijk wel al een beetje, hè? Want in Gambia, ja, moslims, maar er zitten ook veel katholieken. Dus het feest kenden ze. Carnaval was helemaal nieuw voor haar. En heeft natuurlijk het eerste jaar haar ogen uitgekeken. Als wij hier een verjaardag hebben en voor haar is een feestje vooral dansen, muziek, tot diep in de nacht. En voor ons is het toch vaak kletsen, hè, Praten, drinken, that's it. Mexico is heel traditioneel, katholiek. Ja, daar gaan mensen eigenlijk bijna niet samenwonen voordat ze gaan trouwen. Hier is dat wel gebruikelijker. En toen hebben we een bruiloft gehad in Mexico. Maar ik had als katholieke zuiderling wel mijn communie ooit gedaan, maar niet mijn vormsel. Dus dat was een probleem in Mexico. Dus toen heb ik nog met de kleine kinderen en de kinderdienst mee mogen doen in de kerk van Bergen op Leid voor mijn vormsel te doen. Dan stond ik daar met mijn kaars. Dus dat zijn ook de dingen die je doet voor elkaar. De meest belangrijke traditie van dit eten is de kerstbrood. Elke huisvrouw bakt zelf een zelfgemaakte brood, waarin een munt wordt verstopt. Het geloof is dat bij wie deze munt zou vallen, die zal de komende jaren heel veel geluk hebben en welvaart. Dit is Macedonische wijn. Zeg, wat is dat even een herrie? Spaanse muziek, schat. Zeg even, wat zet die verwarming zo hoog? De temperatuur Costa del Sol, schat. Trek je het goed? Ik heb heerlijke tapas gemaakt. Tapas? Dat ken ik niet. Hé, proef eens. Heb ze. Dat is toch niet? Vertrek. Als je
even. Ik heb me gewoon onder de zonnebaan. Zuurste wel. Wat een boer niet kent, hè. Een paar. Macedonië. Helemaal goed. Ik was 30 toen ik naar Nederland verhuisde. Heb ik alles achtergelaten en heb ik mijn gevoel gevolgd om een basisame toekomst te bouwen. En als ik terugkijk, heb ik geen spijt van. Ik heb hier ook gewerkt, ik heb genoeg collega's leren kennen, genoeg vrienden en kennissenkring uitgebreid, waardoor ik me hier meer thuis voel. Dus ik denk dat dat een grote rol speelt, of je ergens thuis voelt, de mensen rondom je heen. En zo ontstaat er een manier van samenleven waarin je leert van elkaar, een spiegel voorgehouden krijgt over je eigen gewoonten en een vorm van leven en feesten probeert te vinden waarin plaats is voor beide culturen. Natuurlijk is het niet altijd makkelijk, soms vraagt dat veel. Maar uit deze getuigenissen blijkt wel dat je er allebei rijker van wordt.